De Nederlandse driekleur, gevoerd door supporters bij een eredivisiewedstrijd. Daar moet wat aan de hand zijn en dat is het dus ook. De fans van Cambuur uit Leeuwarden hebben er bijna 14 jaar op moeten wachten. De Friese derby in Heerenveen. Sportclub Heerenveen is zo fries als het vierleppen en het keertsen. De shirts, het volkslied voor de wedstrijd. Zoekerballen in de bestuurskamer. Supporters komen uit alle hoeken van de provincie. Binnen trouw en in de meeste gevallen positief. Cambuur is vanzelfs ook een Friese club. Maar Cambuur is dus meer de club van de stad. De stad Ljouwert. En de geschiedenis van Cambuur is meeger in vergelijking met Heerenveen. En moet er nou hier ook eens betaald voetbal zien? Hè? Eredivisie. Hè? Ja, je Ajax en AZ, kansloos. Ah, ben gek. Hoe kom je erbij? Ljouwert moet dan 3 keer zo groot wezen als het Veen. Het sportieve centrum van de provincie luidt in het Veen. Abe spelen er, Sven Wenneter, Epke Turnter en geen scootje had vaker het scootje zien wonen als dat van het Veen. Ljouwert had vanzelfs de start en de finish van de Overstedentocht, whilst het Veen net eens een van de Oversteden is. In het verliezen is vaak spraat over een fusie tussen beide clubs. Een FC Friesland. Er wordt zelfs praten over een stadion in Grauw op een helte van Ljouwert en het Veen. Maar de rivaliteit tussen beide clubs weer doch te groot. Dat die echt blikken in 1990 doet Heerenveen promoveren naar de Eredivisie. Dat nooit weer, het wordt trouwens maar een jaar. Na 1 seizoen degradeerde het Veen weer. En waar er gewoon wedje in Cambuur spelen. En nou, 20 jaar later, binnen de sentimenten nog altijd onwijzig. Vergeet die grenzen. Dit is de enigste echte derby van het noorden. Ja.